Lisa. We hebben hier appels aan het rooien met de haan. Een lietstikje. Maar gelukkig doen we net alles met de haan hier. En waarom doen we dat met de haan? Ja, dit zijn setje-appels. Dus dit zijn net de appels die je in de winkel koopt, maar die weer uitplanten worden volgend jaar. En maar setje-appels, die gaan eigenlijk al je verschillende generaties. En dit kist als de baby's. En die zijn uitplanten met hele lietse knoltjes. En die zijn deze maait met ze planten. En nu rooien we ze op met de haan. Maar omdat dit echt een van de eerste generaties is, moeten we er heel voorzichtig mee wezen. En het is ook net zo volle. Is dat zwaar werk? Zou een knibbel? Ja, nou, het is wel noffelijk. Net de volle zinnen erbij en zo. Normaal, maar deze mensen keer bij een bloemkool snijden. En dat is volle zwaarder werk dan in die appels. Dus eigenlijk is het wel een beetje ontspanning voor iedereen. Dus eigenlijk is het wel hartstikke mooi werk. Ja, ik vind het wel mooi. Het is wel wat afwisselender dan al het orenwerk hier. En ik ben toch lekker boeten bezig. En nou ja, ik heb wel... zit je maar een mooi clubje mensen uit de buurt. Dus mooi een beetje met elkaar praten en zo. Ja, dat is wel noffelijk.